Goeie en welkom bij Noorderwind Live. Straks optredens in het rand van City Proms, het duo Wijma van der Werf en Furious Pablo in het Frans. Maar eerst deze geweldige band, William Scene's Transport Music. Noorderwind Live, Noorderwind Live, Noorderwind Live, bij Willem de Vries. Gotta go outside. I'm fed up with the rain that shakes my mood. I long to say goodbye to this so-called winter. So come on April day, lead me to your evening sky of blues, your sunny morning rays, for sleepy sinners. Was it fake, this frozen heart of mine? Was it afraid for the love I would not find? This postage roses finally are coming alive. Now our love is crawling out of the night. Come on, babe, let's bathe in sunlight. Frozen, yeah, we were like the movies, crossing lakes on an icy floor, dancing around the fire, never dared to take the necessary steps to feel your warmth. With every embrace, I couldn't reach your face, but we spelled love in lowercase. So I just a back of the book, thought I could get away with it. Oh, now the sun is out. Oh, now the love I've lost is found. This postage roses finally are coming alive. Now our love is crawling out of the night. Come on, babe, let's bathe in sunlight. Come on, babe, let's bathe in sunlight. Come on, babe, let's bathe in sunlight. Suddenly they were gone. I turn around and find myself on the outside, far from the inside. Will this immaculate bird bring us home by flying over the ocean? I am the ocean. I creep into the sacred hands of you. We'll find a way, we might crawl back to the inside. That will take a longer time. Don't know when I was born or when I died. I'm lying under the ice floor, watching the moonlight.
Egbert, Wouter en Gilbert natuurlijk. Met z'n fjouwen vormen ze deze fantastische band William Scenes Transport Music. En we hadden er een wachtje maken, want dit album is, nou ja, crackling uit. Het ging wat mij horten en stoten, maar het had alles te krijgen met natuurlijk de coronatijd. I am the ocean, Egbert, want Saviert, je hebt hier nevens mij een heel soort vestjes nog op de plank lezen. En dat hij maar tot deze plaat bracht. Ja, het is eigenlijk zo dat de coronatijd eigenlijk het zorgt dat deze plaat er uiteindelijk is. Dus dat is eigenlijk wel andersom. Zoals, daarvoor was het heel veel opnemen over verschillende jaren. Over een periode van een jaar of 7, 8. En uiteindelijk zorgde de coronatijd ervoor dat we meer ruimte hadden om hem echt helemaal mooi af te maken. Hoe hebben dat dien? Echt als band? Want je wijn je ook nogal wat verdeeld door de provincie en de boetenek. Wie het via de e-mail en digitaal? Nee, de hoofdzaken dus echt het opnemen natuurlijk echt wel fysiek natuurlijk. Het componeren? Het componeren, ja, dat gebeurt meestal hier in mijn hoofd. Dat is heel lokaal. En, maar vooral natuurlijk ook heel veel digitaal ook wel. Omdat natuurlijk René ook in Brugge woont. Ja, die maar een paar kilometers, maatje. Ja, tuurlijk. En Jan-Peter, het vorige bandlid, die woont in Nijmegen. Dus die is ook overal nergens als je moet spelen met andere bands. Dus het is echt plantechnisch wel een zekere ramp te noemen. Ja. Een zware bevalling, maar een mooi kind, zeggen wij dan. Ja, zeker. Dat is het belangrijkste, hè? Dat je iets moois maken. En het kost wat tijd, maar uiteindelijk heb je wel iets om op trots op te wezen. 8 hier. Het wie wel heel lang alleen, hè, die laatste LP. Ja. En er was ook weinig mis met die plaat. Dus Dat vind je een fantastische plaat. Ja, dan keek ik een beetje bij jou Laura rustig. nou ja, weet je, je kunt beter iets goeds uitbrengen dan wanneer je denkt van nou, we brengen het nu uit en je bent niet helemaal tevreden. Dus ik kies altijd voor het eerst. Hoe perfectionistisch ben je hem? Of bist u? Ja, wel perfectionistisch, ja, zeker wel. Ja. Waar jouwt er dan een klap op een gegeven moment? Nou, eigenlijk allemaal. En daarom duurt het ook heel lang voordat er eigenlijk een klap op komt, ergens op komt. Maar goed, ik schreef de liedjes samen met Jan-Peter. Die had een paar hele mooie liedjes geschreven. En uiteindelijk beslissen we wel. En René heeft ook een heel groot deel in het arrangeren van dingen. Hoe het moet klinken ook vooral ook nog eens. Daar is hij ook heel goed in. En Jan-Peter ook. Dus uiteindelijk beslissen we wel redelijk allemaal. En Gilbert natuurlijk ook. Alleen die is natuurlijk ook drummer. Dus, ja. JP is ermee stoppen. Die hield gewoon te druk. Ja, die had gewoon te druk. Ja, die kon op een gegeven moment ook niet meer zeggen van jongens, ik ben beschikbaar. Ja, en nu die plaat uit is, willen wij natuurlijk wel die plaat verkopen en promoten. Dus Wat ben je van doel? Komt er nog iets van een tour of zo? nou, een tour hebben we nog niet staan. Dat het nu met de maatregelen toch nog wel vrij kwetsbaar is allemaal. Maar goed, het is wel de bedoeling dat we wel dit aan de man brengen natuurlijk. En uiteindelijk een tour doen. Ja. De plaat, prachtig I Am The Ocean. Wat is deze plaat voor jou? Is het een plaat vol met verhaal? Of is het vooral een hele muzikale plaat voor die we vooral de nummers draaien? Ja, de nummers wel, inderdaad. Maar er zit ook wel echt wel inhoud in. Ik ben een tijdje in Canada geweest, heb ik daar woont. En daar komen toch wel heel veel teksten uit voort, uit die periode. En ik merk wel dat dat meer doet dan ik dan laat zien, zeg maar. Ik zie er misschien vrij ongevoelig uit, maar het doet me wel wat. En ook dit nummer wat we net speelden hebben, I'm The Ocean, dat gaat ook echt wel over een bepaalde periode. Uit die tijd. En dat is ook een hele mooie tijd geweest. Maar alleen, het is niet alleen maar mooi en bloemetjes, bijtjes. Maar het is ook wel echt, gaat ook wel ergens over. Rijn genoeg om de goede te harken, eens een keer de teksten, misschien ook nog eens te lezen. In ieder geval te snappen met die plaat vooral ik hoor. Dat schreeuwen van die. Gaat dat nou gewoon constant trouw? Nood die deze plaatrek is? Of ja, hè? Nog erger. Nog erger? Ja, die derde plaat wordt nog beter, mag ik wel zeggen. Ik kan niet anders zeggen dat ik ben super enthousiast over de huidige samenstelling, ook met Wouter erbij, erg speciaal even noemen, want ook met René nu op gitaar hebben we een soort wissel gedaan. René was bassist, fantastische bassist, maar ook nog eens een keer een hele goede gitarist. En, maar goed, moet er ook in groeien, moet ook zijn plek vinden en Wouter moet zijn plek vinden. En ik ervaar nu zoveel meer openheid en nieuwe dingen en nieuwe benaderingen en dat ik ben echt super enthousiast over nieuwe songs en we allemaal eigenlijk. Een en al energie dus. Ja, een en al energie eigenlijk, toch wel. Ja. Ik geef hem naar die Boorman. Wouter, hoe is het om in zo'n band eigenlijk om te scoren dit al zo lang met elkaar dwaande is? Ja, het was voor mij eigenlijk al best wel bekende muziek. Ik draaide thuis, ik was best wel een beetje fan eigenlijk. Dus dat is natuurlijk heel tof om dan mee te gaan doen. En dat ben een hele leuke jongen, het is heel gezellig. En ja,
het paste goed. Hoe best er bij Telonen komen uiteindelijk? Ze zijn weer best wel een beetje fan. Pro de whisky erin jagen en wat sigaren en dan denk je, nou waar weer? Nou, ik kwam Gilbertje in de Jumbo. Ik ben er toen even een paar maand in Lauwert. En, Zo'n echt muzikantenplakking, hè? ja, precies. Bierhel bij de Jumbo. Dus daar was toen Gilbert. Nou, hoe is het? Ja, best. Nou, zie ik een muzikant, wat dit en dat. En ik zei, nou ja, dan heb ik toch eens iets van, dat wil ik wel een keer proberen of zo, is toch? En nou, die jongens waren ik wel enthousiast. Dus toen heb ik gewoon een keer spelen. En nou, dat klikte meteen eigenlijk wel. Ja. Maar de eerlijk werd, is ik een wereldplaat natuurlijk. Zeker, ja. Mooie plaat. Ik ga nog even naar René, want hoe is dat voor jou, joh? En hier is net onbekend, want toen bent natuurlijk wel thuis op de bas en de gitaar. Maar ineens was mij die vertrouwde band, Ja. was er niet eens een rolverhoring doen. Ja, nou, het is iets wat ik altijd mee heb gevochten in mijn leven. Want ik wil altijd alles doen. De eeuwige strijd. Ja, precies. Ik wil bassen en ik wil gitaar spelen. Rups je nooit genoeg. Precies. Ik wil ook drummen eigenlijk dan. En dat Gilbert, hij komt erom. dat zorgt wel eens voor discussies. Nee, valt wel mee. Maar vroeger heb ik ook, toen we begonnen met Egbert eigenlijk, hebben Travis heette de band toen. En toen heb ik ook elektrische gitaar gespeeld. Was ik eigenlijk slaggitarist. Dus helemaal onbekend terrein is het natuurlijk niet. Ik heb het heel lang leuk gevonden ook om bas te spelen. Maar we hebben nu 2 platen gemaakt. In die samenstelling van de band ook. Nou ja, het was een beetje open. Jan-Peter gaf aan dat hij andere dingen wilde. Dus voor mij was het ook zo van, nou ja, weet je wel, dat is ook zoals het gaat in een bandje. Op een gegeven moment heb je iets gedaan en dan is het tijd voor een nieuw hoofdstuk. En dat is ook gewoon goede vrienden. Hè? Want Jan-Peter, het is ook niet te zeggen dat wij nooit meer muziek met elkaar maken. Hè? Nee, maar die is professioneel muzikant en die is de wereld in mijn oren bands, hè? Ja, je doet een beetje andere dingen. Maar als we zeggen van Jan-Peter, we willen je graag bij. Ja, dan is hij super enthousiast en dan is hij er altijd bij ook, weet je wel. Dus met opnames en zo kunnen we nog altijd op hem rekenen. En ik vind het gewoon heel leuk om nu gitaar te spelen, om dat weer op te pakken en eigenlijk opnieuw te ontdekken. En ik moet natuurlijk, ik heb heel lang naast Jan-Peter gestaan, wat natuurlijk een waanzinnige goede muzikant is. Ja. Niet alleen gitaar, ook piano, orgel, alles doet hij. Maar ik heb natuurlijk heel veel naar hem gekeken en geluisterd. En nu zeker ben ik die dingen ook een beetje aan... Zo, wat doet hij nou eigenlijk precies? En dan zit ik echt zo te klooien hier en denk... Jezus, hoe kan dat nou? Dat kan helemaal niet. Maar goed, weet je wel, nou ja, dan geef je je eigen draai er wat aan. En, ja, dat is een mooie ontdekkingstocht. Genieten dus. Ja, heerlijk. En wij gaan live mij hier in de Noorderwind Studio. William Scene's Transport Music. Maar welk nummer game no doen? Drier Ground heet het nummer. Het is wel een vrij rustig nummer. Ook wel een mooi voorbeeld van een nieuwe William Scenes song eigenlijk. Ja. Live in Noorderwind. The party's just beginning. The drinks are all brought down. And everybody's happy just talking around. And the band starts to play the terrifying sound. I wanna run right out of this hip and funky town to bring sun into my eyes and rain to dry a ground. It's there where all good parties can be found. Let me leave this place to get me safe from harm. I don't care, the storm will rage before the calm. As long as I can find a true loving arms to forget about everything.
burning off all the energy that will shoot people through your bones. It's like sitting in the boxcars, try to find your way back home. Treading water in the ocean of the great unknown, yeah. Now hold your head up high and swim onto the shore. It's something what the world's been waiting for. Let me leave this place to get me safe from harm. I don't care, the storm will rage before the calm. As long as I can find you true and loving arms, to forget about everything. As long as I can find you true and loving arms, to forget about everything. I wish I had your longitude, latitude to find you on my ride. But I could never misconstrue signs that you have left me on the fly. But I don't mind if I don't find you, I will spend my time dancing around and glancing around. The body is my guide. I don't need you physically designed, 'cause I got you on my mind. I don't need the sun in June, I don't need to feel the Mary Jane. All I want is dance and swoon, solitary rhythm that remains.
Ja, te gekke band nou. William Scenes Transport Music. Komt gewoon uit Friesland bij. Prachtig album, lang werken dus. I Am The Ocean. Tolve, fantastische nummers staan hierop. Dus wat ook nog belangrijk, kijk het je zeer onreren om deze vernieuwende plaat misschien nog eens op de platenspeler te lezen. We beginnen bij City Proms. Jawel, meer dan een week lang klassieke concerten in Ljouwert. En we hebben een bijzonder mooi hier in de studio, Frans Douwe-Slot. Hij zal straks solo spelen. Hij had lang net spelen kunnen vanwege, nou ik neem het maar even een soort muzikantenblessure. Maar hij had ik 12 leerlingen mij nam. En dat is over nou. Frans Douwe-Slot bij een van zijn leerlingen op trompet, Roos Kupers. Klassieke Noorden hier in de Noorderwind studio hadden alles te krijgen met City Proms dus. Frans Douwe-Slot, door straks nog een solo nummer. Maar hij had nog een leerling, mijn naam. En die gaat nou solo achter de vleugel zitten. Eliane Siepkes.
Mooie klassieke klanken hier in de Noorderwind studio. Dat heeft alles te krijgen met City Proms. Dat is al een week. Even opnieuw. Hè. Mooie klassieke klanken hier in de Noorderwind studio. En dat had alles te krijgen met de oorlering, het City Proms Festival. Dat zijn 10e editie belibberd. En waar ik heel blij mee ben, en hij zal straks ook nog een nummer voor u spelen, is Frans Douwe Slot, pianist. En hij begeleidt een protte talenten, dat zeggen we Joert wel even. Roos Kupers, wie aan de beurt op trompet. Jouwst die een protte les, hoe werkt dat eigenlijk? Het hing ervan af wat voor instrumenten ze spelen. Roos die heeft dan trompetles. Dat heeft ze natuurlijk net van mij. Ze krijgt van mij alles behalve trompetles. Dus ze krijgt bij mij pianoles, harmonieles, solfège. En we spelen natuurlijk een hele protte theater. En wat ik daar maar berichten wil is dat we hoe de muziek praten kunnen. We kunnen samen muziek maken. Dus je kan de leerling mooi nemen naar een hege plan. Want ik heb natuurlijk hele volle dingen al mooi maken in mijn leven. En dan, als je daar samen speelt, dan merk je dat de leerling daar in mooi ging kan. En als je volle praten over die muziek en je duikt erin, dan komt de analyse erbij. Dus als je hoe een stuk in elkaar stekt en waarom je bepaalde keuzes bijvoorbeeld mooi maakt om te vertragen of juist zachter te spelen of steeds om een stuk om te klooien, het interpreteren van de muziek. Had je dat te jaren doggen en je bent te jaren uitproberen hoe dat het beste kan, dan leren ze toch het meest. Je hield het ook van Eliana Sipkes, want die speelt het wofvleugel. Jouwst er nou meer les aan, omdat het echt die instrument is? Ja, die hebben wel wat lange les inderdaad. Het vliegend die is zelfs 12 uur in een week leshand. En het is ook een famke dat heel graag wil. En ja, het is natuurlijk het is een echt talent. Zij had wel pianoles bij mij. Dus zij had haar hoofdvak had ze bij mij. En alles wat er omheen jet, wat de oren dus ook hè. Dus de instrumentalist, zelfs Roos, een trompet. Dat krijgt Eliane bij mij ook. Ja, dat is duidelijk. Ja. Dus het is bij die talentenklas op het City Proms Festival. Wat ging precies doen eigenlijk? Krijgt iedereen een solo optreden of doe je hem iets machinaal? Nee, iedereen krijgt een solo optreden. Dat het wel een bepaalde reden. Ja, normaal gesproken spelen ze wel eens theater, maar in dit geval spelen ze of met mij, als ik in piano spelen. En als ze piano spelen, dan spelen ze alleenig. Ik hier wel het eerste hand dat ze al jaar Marco spelen gaan. Maar ja, we komen natuurlijk nog. Ja, iedereen weet dat het wordt corona, kun je bijna net meer jaren. Maar dat, ja, in deze vraag komt dat wel even om bod. We hebben nog net volle theaterspelen rond die hier. En dit hier is nog maar kwalijk begonnen. En dus heb ik ze ooit nog net bij elkaar brengen kunnen. Eerst samen even. Eerst zal maar even mooi zijn. Ja. Hoe is het bij jou? Gaat goed. Ja, het gaat goed bij mij. Ja, volle beter als dat het gier. Ik heb natuurlijk een bepaalde periode hond waarin het net heel makkelijk gier. Of helemaal net. En het gaat weer. Ik ken weer wat spelen. Nog net helemaal? Volledig? Nee, maar het is wel beter dan dat het ooit west is. En soms ben je daar ook al wel tevreden mee wezen. Ik voel dat er een stijgende lijn in zit. En die lijn die is dus al verder dan wat het ooit west is. En ik voel nog steeds dat het beter gaat. En ik heb natuurlijk in het verleden ook gewoon mooie dingen die. En ik heb goed spelen kunnen. Alleen er wie altijd die vocale dystonie, dat neurologische probleem. Ja, maar dat is die een probleem, hè? Ja, dat is echt mijn probleem. Ja, die heeft een beetje bij mijn levensverhaal. Een soort mentale, muzikale blokkade, mag ik het zo zeggen? Ja, het is net, mentaal is bijna alsof je er echt wat ontdwang in. En dit is echt een aandoening in de hersenen die gewoon iets anders doet als dat je zelf wil. En dat zit er iedere keer. En dat zal er ook altijd zitten blijven. Alleen ik probeer nou een oorpaad te ontwikkelen in mijn brein. Waar ik daar toch geen les meer van heb. Dat ik het skinnenpaad broeken kan. En ja, dat zou toch wel heel mooi zijn dat die er altijd is. De spelers weg. Ik bedoel, net alleen Joert hier in deze studio, maar de zit ik weer op City Proms. Jou is wel les. Dat moet heerlijk wezen. Ach, dat is geweldig. Ja, dat is geweldig. Dit is niet leven, toch? Ja, dat is echt mijn leven. En daarom kijk die therapie. Die het jaren worden. Dat is nou zoals Jelien dat ik daar helemaal begonnen ben. Denk ik net dat je het ooit volhouden kunnen. Doe eens voor je speling. Welk stuk? Allegro Appassionato van Saint-Saëns. En dat al je live in Noorderwien.
Bijzonder om deze man live hier achter de vleugel te zien. Frans Douwe-Slot. Hij neemt zijn leerlingen en ik mij naar City Proms trouwens. En ik ben blij dat hij weer gewoon spelen kan. Na een lange tijd van een hoop muzikale problemen. We gaan naar een duo. Bestaan al 24 jaar. Hij hit na hit hier in Friesland. En ik moet zeggen, een van mijn favoriete nummers is De Leefde. Daar beginnen ze mee. Ik had door Wijma en Van der Werf. Wist mijn maat, wij houden van dezelfde muziek. John Mayer plaatst zijn gitaar en zijn techniek. Wij hebben praat, worden chatten te kwaad. En jongens let op de bank, al weer een kwarte nacht. Nou bist de leefde en wij hebben hetzelfde vuur. Nou bist de spiegel, alles klappert maar het correcte gevoel. Wij hebben praat, we gaan terug en in een mond jank ik alles bij elkaar voor een man zo gewoon. In de leefde wil ik wezen, net die brengt mij hier voor het gejocht. In de leefde moet het zo wezen, zonder regels is die vrouw het mooist. Zonder regels is die vrouw het mooist. Het werk dient, dan drinken wij nog een. Maakt je die wekker, naar verhalen, bier en bitterwien. En midden in de nacht is voor een oor maar betiet. Wij hadden je nooit de stilte, B.B. King schon zijn lied. In de leefde wil ik wezen, net die brengt mij hier voor het gejocht. In de leefde moet het zo wezen, zonder regels is die vrouw het mooist. In de leefde is het vuur en wetter, terwijl het probeert, wist ervan. En man, toch ik net beter. Een leefde het boos het zonder verstand. Een leefde het boos het zonder verstand. Doe bist mijn maat en wij houden van dezelfde muziek. John Mayer plaat.
Ik stap je maar om en ik weet het grenzen. Ik draai me nog een keer om, ik ga naar wat weesken. Weesken, take de ronde film, geef maar vooruit. Giet nooit meer om, dus jou die zelfs een tuut. Zwaar je dat de lood kloppert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je goed voor jezelf, dan gaat het niet mis. Maakt je de scènes in het volle jacht. En net het donker is het net al mijn nacht. Ik zie je zo lang terug, hoe krom is jacht. Ik ben zo gek als een speaker. En vlieg ik uit het bos, waar je dat het lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je goed voor jezelf, dan gaat het niet mis. Zwaar je dat de lood klappert, zwaar je dat de lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je dat de sfeer goed is. Dan gaat het niet mis. Für mein Necken, kiss mein Shin. De passie is vuur, daarin laat talent. Fühl mich frei, fühl mich gut. En dit is wat ik van je goed. Zwaar je dat de lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je goed voor jezelf, dan gaat het niet mis. Zwaar je dat het lood klappert. Zwaar je dat het lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je dat de sfeer goed is. Goed voor jezelf. Dan gaat het niet mis. Oeh yeah. Oeh, ja. Oeh yeah. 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 Woo. Zwaar je dat de lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed is. Zwaar je goed voor jezelf, dan gaat het niet mis. Zwaar je dat de lood klappert. Zwaar je dat de lood klappert. Zwaar je dat de sfeer goed Zwaar is. je de sfeer Zwaar je goed voor jezelf. dan gaat het niet mis. Zwaar je goed voor jezelf. Zwaar je goed voor jezelf. Dan gaat het niet mis. Oh ja. Ja, ze bestaan al 24 hier, dames en heren. Wijma en Van der Werf. Van covers, bewerken covers en eigen nummers. En vaak ik nog mee de Frieske taal. Heren, Anno en Reinoud. Toch maar even de hamvraag. Hoe hoort het 24 jaar uit in een muzikaal huwelijk? Ja, zwaar ik goed voor jezelf, hè? Nee, gewoon die best van en ja, we maken er altijd wel wat van. Hoe is het begonnen? Hoe is het begonnen? Je bent nog jong. Jeetje, ik hier me even inlezen moeten, Jerkel. Nee, wij zitten op dezelfde school, op de middelbare school in Bolzert. Titus Brandsma College. En die is al een soort aan muziek. En ik wel van die Iepen Podia dingen. En Anno die ziet in de squallband. Mijn broer Freddy Eck. En nou ja, wie is een keer zo'n Iepen Podium sessie mee vanuit de squallband. En daar hier ik echt een nummersong. En dat wie, volgens mij weer het La Bamba of zo, of Burdock. Dat wie de eerste keer dat wij together op één podium stieren. Dat wie wij tredje en viertje. Dus daar is begonnen. En nog 24 jaar verder. Je maakt ze nog steeds noemen, screwen en protten. Ja. Hoe gaat dat eigenlijk? Kom je met een protte bij elkaar? Of is het vooral dat twee met een idee komen? Hoe zit dat? Nou, het is eigenlijk scroll wat apart van elkaar. We hebben beide wel een oorstijltje. Heel simpel zijn. Reinoud heeft wat meer Beatles en ik ben wat meer blues, hè? Ja, blues en Stones. En nou ja, zat de Stones, pop, blues dingen. Dat is mijn inspiratie. En we scrollen apart van elkaar. Ja, je kunt sindsdien ook ideeën hebben. Dan kunt hij naar Reinoud mailen.
Nou ja, zo gaat dat Sint-Wurg. En dan speelt Reinoud er wat bij. Die stiet aan de wetterazen bij op man die te mogen in zijn keuken. Nou, dan speel ik er op Ties die te mogen ik weer wat bij. En nou ja, zo mail je uiteindelijk, we hebben zelfs een drummer, die mailt gewoon nu de tracks. Dus wij mailen hem demo's. Hij speelt het in. Spelen wij alles weer opnieuw in op zijn drums. En dan mailen we dat uiteindelijk weer naar onze producer. Lekker overzichtelijk. Jazeker, maar het is wel... Altijd maar werken, toch? Ja, uiteindelijk is het gewoon zoals het is. En vroeger zie je het meest in de studio. En dan maken ze in 2 weken een cd. En ook is er gewoon heel rustig om na te denken. En dat is enorm leuk. En daar wordt het toch beter van. En, maar het is minder gezellig. De gezelligheid komt bij, want de coronaperiode ben we een beetje gelukkig om te afsluiten. Ik zag op social media dat ik weer regelmatig spelen. Zelfs in Almelo, zeg ik. Ja, Almelo, in het Fries, dat we Oroen sneuren. Ja. Ik lees het, vond ik wel bijzonder. Ja, dat is wie een liedjesmakersfestival. Met alleen nog maar acts met eigen werk. En we spelen geregeld in Almelo wel in een kroeg. En daar ben we ontdutsen toch een podiumhouder daar. En die dacht, ik wil je een keer maar je ha ik wat in het Fries. Wil je een keer in het Fries in Almelo komen? Dus dat hebben we die en wie een hartstikke leuk optreden. En nou dus op dit festival weer. Maar dat Frieske werk. En ja, ik wil wat Fries in de zeel. Maar en zoals tof van de taal is wel heel toegankelijk om naar te harken. Hoe zit je planning, Ruud, voor de rest van het jaar? Of tak hem hier al? Wat binnen de plan? Nou, weer een soort speelje, dat zei ze. Lokkig genoeg staan er echt een soort optreden. Het komt wel wat los, hè? Ja, en dit hier weer 24 hier wij me van de werf. We hadden wel wat dingetjes die, maar niet net echt even wat gruts of zo. Dus dat misschien 24 plus 1, dat is de mode, hè, Tjimurg, op het heden. Ja, het nieuwe normaal. Dus waar weet in 2022 dat we dan 2022 dat we dan wat doen. Maar goed, je hem gewoon eigenlijk gewoon trots dat je hem zoveel van je bent bij een nummers uitbrengen, lekker spelen en ze volgen hem ook live dus. Ja, precies, dat is het mooist, hè? Ja. Wat geef je aan als nummer? Wij gaan een Ilje bijspelen. Live in Noorderwien, Wijma en Van der Werf. Eel je bij, ik zag naar die doofjas voorbij. Ik vertrouw hem net in angel en in heren liekes mangels. Ik hoor daar in de gaten, ja die, maar ik die maten. Eel je bij, eel je bij, eel je bij, eel je bij. Is luk op mij, nou ik kijk op die. Want dat was mij toch stutsen, dat heb ik correct hem dutsen. Er stamine in het bloed, nee dat viel net al te goed. Eel je bij, eel je bij. Oké, dan bist wel nuttig. Ek mooi dat giel en zwart. Maar wist ik lastig nou en dan wat te vasthoudend. Een stek van die spelen, poppen dat. Eel je bij, het is dan wel een beetje om mij. Dan vertrouw ik hem die nangel en die neren liekes mangels. We kunnen erop praten, ja de worden wij vol maten. Eel je bij, eel je bij, eel je bij, eel je bij. Ja, dat geweldig. Ja. 24 jaar muzikaal onderwijs. Wijma en Van der Werf. En nog steeds klinken ze fris en het klinkt hartstikke muzikaal. We gaan even naar een oormuzikaal verhaal. Maar hij werd wat draait in Brazilië, in Griekenland, in Congo zelfs. Maar hij komt gewoon uit Ljouwerswijde. Het gaat namelijk over Furious Pablo. Straks een verhaal, maar dit is zijn muziek. C'est à la fin tomber les musiciens.
C'est à la fin du bal qu'on paie les musiciens. L'amour ça brûle, on l'aime même plus fort que la frappe de ma paix. C'est à la fin du bal qu'on paie les musiciens. C'est à la fin du bal qu'on paie les musiciens. L'amour ça brûle pour la mer est plus fort que tes parfums. Tu n'auras pas mon parole sans vol comme tu parfums. Force quand ça ira, et tu me prendras pour une racaille. La petite elle est clé, le savait sa minute. Pareil qu'un roule anglais, de la sa minute. La goye m'a dit, elle savait sa minute. Mais il paraît qu'elle ne savait pas sa minute. Oh là là, oh là là, elle t'a trompé, elle t'a trompé. L'amour ça brûle, on est même plus fort que la frappe des mappés. C'est à la fin du bal qu'on paie les musiciens. C'est à la fin du bal qu'on paie les musiciens. L'amour ça brûle pour la mer est plus fort que tes parfums. Tu n'aurais pas mon parole sans vol comme tu pars. Comme il blessé net immortal, aligné a pris le moto. Bowling on a biso, mais ça m'a freiné à la tico. Star na senango. Tina beti gondo, bowling on a biso, mais ça m'a freiné au bimili banda. Balo bezali peligroso, mais dire photo que bana bowling on yo me manaye, na lobby manaye. C'est parce que l'amour j'approuve les bien plus fort que la frappe des Mbappé. C'est à la fin du bal qu'on paie les musiciens. C'est à la fin du bal qu'on paie les musiciens. On va vous payer à la fin du bal. Oh, que soyez la qualité. La baissine de mon démarrage, tout mon sens. Franstalige klanken, dames en heren, in Noorderwien live. Deze editie op deze zaterdag met Furious Pablo. Dat klinkt internationaal. Dat is hij echt trouwens. Franstalig. Hij woont hier in Ljouwert. Hoe ben jij eigenlijk in Leeuwarden terechtgekomen? Ja, heel lang geleden zijn mijn ouders hier naartoe verhuisd. Ik was nog een jonkie en zodoende. Waar kwamen jullie vandaan? Oorspronkelijk uit Congo. Dus, weet je daar nog iets van? Ik ben laatst nog geweest in juni. Ik ben in augustus teruggekomen. Ik wist er helemaal niks meer van. Na 20 jaar pas. Dat was echt een hele... ja, echt iets heel nieuws weer. Dus ja, ik heb heel veel flashbacks gehad van vroeger al. Voordat ik naar Nederland ging verhuizen. En dat mocht ik ook weer zien. En dat was echt prachtig. Altijd in Leeuwarden gewoond trouwens? Eerst in Burgum. En daarna in Leeuwarden. Ja. Best een beetje Leeuwarden of net? Ja, een beetje. Altijd, natuurlijk. Dat is de stad waar ik woon. Dus ja, inderdaad, dat voel ik me wel ook een beetje. Hoe lang ben je al zo actief in de muziek? Ik ben altijd al in de muziek geweest. Heel professioneel wat later. In het begin was het meer een soort van passie. Ik moet zeggen dat ik sinds 2019 ongeveer echt professioneel en heel actief erin ben geworden. Niet alleen in Nederland, hè? Nee, niet alleen in Nederland. Nee, natuurlijk. Ik heb net afgelopen zomer in Congo, in Kinshasa, mogen optreden. Ik heb heel veel shows gehad. Muziek wordt ook
in sommige landen gedraaid. Wereld. Nou ja, het is eigenlijk over de hele wereld, laat we eerlijk zijn. Over de hele wereld, inderdaad, ja. En dat is dan dus fijn om te horen. Laatst ben ik nog in Brazilië gedraaid. En of in Kinshasa is of in Griekenland, daar zijn we ook wel mee bezig om daar shows te regelen. En dat vind ik fijn. Altijd in het Frans gedaan? Nooit in het Engels bijvoorbeeld? Of in het Nederlands? Nou, ik ben ooit in het Engels begonnen. Ja, eerst sprak ik nog geen Engels of Nederlands. Dus toen probeerde ik maar wat. Maar dat klonk zo mooi dat ik in het Engels ben gaan zingen of rappen. En later ben ik in het Frans gaan rappen. En nu combineer ik dat een beetje. Ja. De muziek, want bij hiphop telt het aan de ene kant natuurlijk altijd, gaat het om de teksten. Aan de andere kant ook om je mixtape noemen ze dat. Hè? Je productie, de beats. Ja, wie maakt die? Verschillende collaboration die ik heb. Verschillende mensen, die beatmakers. Ik heb 10 oktober heb ik nog een nieuwe single die uitkomt. Daar is een producer uit Oeganda. Ash Rhythm, daar doe ik de groetjes. Nou, kijk, zo zie je maar. Daar komt iemand uit Oeganda die een beat heeft gemaakt. En er komt iemand uit Nederland. Het is maar meestal werk ik met één vaste persoon uit Nederland sinds kort. Maar soms, het verschilt wel. Hè. De beat kan hier vandaan komen of daar vandaan komen. Als het maar leuk klinkt. Dus en als het bij Furious Pablo past. Furious Pablo past, inderdaad, ja, zeker. En dat moet ook. Want het is mijn eigen stijl. Ik breng een eigen tientje op mijn eigen muziek. Of een andere een slogan die ik heb ontwikkeld in de moedertaal Lingala. Die is er ook blijven hangen. En dat vind ik dus leuk om te doen. Welk nummer ga je doen? Ik ga Bandi Oyo doen. Waar gaat het over? Het gaat om, het gaat om een meid die best wel een goede fan thuis heeft. En die best wel voor elkaar heeft gekregen. Maar zij wordt meer aangetrokken door de foute type eigenlijk. Die kijkt ze eigenlijk ook naar als ze samen lopen. En man is prima, die heeft alles voor elkaar. Maar zij heeft net nog andere type in het oog. En dat gebeurt wel eens. En daar gaat het liedje dus over. Ja. Nog een nummer van Furious Pablo en ik neem alvast Oscar VM. Bedankt voor het zien. Je bekent het ook alweer waarom zien op youtube.com/Noorderwind. Waarom te harken op de radio en als podcast. Maar dit is hier nog een keer Furious Pablo en dit weer Noorderwind live. Dancing, Sukali, Furious Pablo. Petutalinga kababanyo, alela kababanyo, banyo, petutalinga kababanyo, alela kababanyo, banyo. Tobi mili banda balati Balenciaga na banganda. Soki Atalia money banoko agene na banganda. Shake it na cuenta. I never understand why they keep calling. Melodious look like guitar. Body shape just like a guitar. Dona peki saki yoko tambula na mpimpa. Yose la guitar Afrique pour venir la big star. Au terminus c'est pas terminé le taf. Soki mwana sibi mota zikina yebiti na moto. Petita linga kababanyo. Alela kababanyo. Banyo. Petita linga kababanyo. Alela kababanyo. Banyo. You just got to zip it. Ezumoninga koseka te. You just got to zip it. Ezumoninga
kosekate. You just got to sip it, to sip it. As you moninga, kosekate. You just got to sip it, to sip it. Alinga kababanya, fakat anniversaire is ala atabanya. I'm in the lexicon, I take to make you banya. I'm in the 7th division, I make it get yours. Sikata na bumila ba o bazanga banya. Mabeke siya me alingi kakabandi uyo. I'm in a salad na pese ataganya. When all be mes kona suka film adendi, adendi. Banya, you just got to sip it, to sip it. Banya, you just got to sip it, to sip it. As you moninga, kosekate. You just got to sip it, to sip it, sip it. C'est l'homme qui fait l'amour là. C'est pas la main qui fait là. C'est l'homme qui fait l'amour là. Je viens de faire des billes, je veux pas ton love. Tu cours après l'amour là. La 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 la. On dansera la lambada. Va à droite au but ma chérie. Là tu tournes comme un moulin. C'est pas la main qui fait là. C'est l'homme qui fait l'amour là. Je viens de me faire des billes, je veux pas ton love. Je cours après l'amour là. La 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 la. On dansera la lambada. Va à droite au but ma chérie. Là je tourne comme un moulin. Oui, quand y'a la cuenta, elle galope comme un poulain. You, donde está la playa? Mais on n'invite pas les vilains. Sur les Champs-Élysées ma chérie, on ira danser la lambada. Et dès qu'il y aura la zermie, bah elle criera putain. Bah si je me réveille juste avant le lever du soleil, j'aurai toujours sommeil. Pour elle déterre comme une abeille. Pour moi t'aurais fait pareil. À manger comme à Noël. J'emmène voir la tour Eiffel. Champs-Élysées faire du shopping, du Fendi ou Chanel. C'est pas la main qui fait là, c'est l'homme qui fait l'amour là. Je viens de me faire des billets, je veux pas ton love. Je cours après l'amour là. La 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 la. On dansera la lambada. Va droit au but ma chérie. Là tu tournes comme un moulin. C'est pas la main qui fait là, c'est l'homme qui fait l'amour là. Je viens de me faire des billets, je veux pas ton love. Je cours après l'amour là. La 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 la. On dansera la lambada. Va droit au but ma chérie. Là je tourne comme un moulin. Là tu tournes comme un moulin. Là tu tournes comme un moulin. Va droit au but ma chérie. Là tu tournes comme un moulin. Je viens de faire des billets, je veux pas t'en là. Là tu tournes comme un moulin. C'est pas mon problème. Hey. Oh, on va prendre des affaires. Tu peux t'en aller. Tu peux t'en aller. Je ne pense qu'à faire l'amour là. C'est pas la main qui fait là, c'est l'homme qui fait l'amour là. Je viens de me faire des billets, je veux pas ton love. Je cours après l'amour là. La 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 la. On dansera la lambada. Va à droite au but ma chérie. Là tu tombes comme un moulin. C'est pas la main qui fait là, c'est l'homme qui fait l'amour là. Je viens de me faire des billets, je veux pas ton love. Je cours après l'amour là. La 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 la. On dansera la lambada. Va à droite au but ma chérie. Là tu tournes comme un moulin. Là tu tournes comme un moulin.